Iemand interviewen is een hele leuke manier om content te maken voor je marketing. Maar wat nou als jouw gast heel lang van stof is en enorm saai vertelt? In deze video deel ik met jou mijn tot nu toe geheime truc om te zorgen dat de persoon voor jouw camera kort en krachtig de waarheid vertelt. Zonder dat je een lang voorgesprek hoeft te houden en zonder dat je tot diep in de nacht zit te editen. Ik ben Elisabeth, de videovakvrouw. In een wereld vol onzichtbare ondernemers is je eigen smartphone genoeg om jezelf een podium te geven. Precies voor de mensen die jij graag wilt bereiken. Dus abonneer je op dit kanaal, want ik help jou om je bedrijf en je producten zichtbaar te maken bij jouw toekomstige klanten. Een interview opnemen is meer dan een camera aanzetten en wat vragen stellen. Je zult je gast moeten helpen om een goed verhaal te vertellen, zodat de video ook echt interessant is om naar te kijken. Als tv-maker leerde ik een trucje om mijn gasten te verleiden om heel kort en krachtig antwoord te geven. Ook als er geen tijd was geweest om het allemaal uitgebreid voor te bespreken. Het viel me namelijk op dat mensen vaak nog aan het nadenken zijn terwijl ze de vragen al beantwoorden. Dat levert saaie tv op met veel en pauzes en opsommingen. In het echte leven is dat oké, maar voor een video helemaal niet. En dat kan jij dus beter doen als je een video opneemt met mijn trucje. Voor talkshows wordt elk interview bijna woord voor woord geoefend van tevoren. Dat is logisch als iets live op zender is, maar dat raad ik jou dus niet aan. Het haalt namelijk alle spontaniteit en plezier uit het gesprek. En het is best wel heftig voor je gast. Daarom kun je beter mijn trucje gebruiken, want dat kan echt iedereen. Zo werkt de truc. Voordat je gaat filmen, vertel je aan de gast wat je allemaal gaat vragen. Dan kan hij er vast even over nadenken. Maar je repeteert niets. Dan ga je opnemen. Je zet je camera aan en je stelt je eerste vraag. Dan krijg je dus ook een antwoord. Soms is dat een prima antwoord, maar heel vaak niet. Meestal is het veel te lang. Maar dan komt het dus. Als je gast is uitgesproken, dan zeg jij niks. Dan stel je niet meteen de volgende vraag. Je knikt niet, je glimlacht niet. Je blijft gewoon je gast een beetje neutraal aankijken. Een beetje dommig bijna. Je laat een stilte vallen. En dan gebeurt het. 9 van de 10 keer zal jouw gast in zo'n geval het antwoord nog een keer geven. Maar dan kort en krachtig. Je gast heeft namelijk gedacht, oh, die heeft het zeker niet begrepen. Dan leg ik het nog wel een keertje uit. En dan krijg je dus de beste antwoorden. Ben je bang om voor dom versleten te worden? Daar ben je meteen vanaf op het moment dat je gaat editen. Want je hoeft bijna niks te knippen in de antwoorden. En de kijker vindt het ook een interessante video. Op tijd je mond houden en niet reageren levert je dus in dit geval een goede video en een heleboel tijdwinst op. Durf jij dit te proberen? Laat het me weten in de comments. En schrijf me ook als je andere vragen hebt over het opnemen van interviews om te gebruiken voor je marketing. En als je wil weten waar je dan het beste mee kunt filmen met je eigen smartphone of toch met een camera, kijk dan naar deze video, want daar laat ik het verschil zien.